Dusan Tadic. Kans om te schieten. De keeper heeft hem. Hij heeft veel oog voor zijn ploeggenoten en zijn passes zijn uitstekend. Mogelijk een goede kans hier. Heel lastig hoor als je daar in je eentje staat. De keeper heeft hem. Die bal komt van dichtbij op hem af. Maar wat een redding. Kort balletje. Ja, zo kun je ook een hoekschop nemen. De aanval bloeddood en de tegenstander mag een doeltrap nemen. We nemen de prestaties van een van de uitblinkers onder de loep. Ja, de doelman zal vannacht nog wel een paar keer gillend wakker worden van al die schoten van hem. En dan vooral van die doelpunten. Ja, en nu afmaken. Roberto Firmino. Ja, en daar zijn ze de bal kwijt. Zag er niet al te best uit daar. Maakt zich los van de achterhoede. Hij doet het. Dat is een goal. Het wachten was op nummer 3. Maar daar is hij dan. En weer is het een prachtgoal. En ja hoor, nummer 3 van vandaag. Dat is lekker voor een speler. Hij schiet ze er achter elkaar in even. Ik vrees dat deze wedstrijd al beslist is. Milner. Georgino Wijnaldum. Die bal is een prooi voor de tegenstander. Dusan. Nu schieten. En daar is hij dan. Van dichtbij ingeschoten. Ja, dan ben je als keeper vrijwel kansloos. Zonder moeite van dicht bij de goal ingewerkt. Ja, die speler mocht ver komen van de verdediging. Die laat hier toch wel een flinke steek vallen. Echt, spannend zal het vandaag niet worden. Roberto Firmino. Daar draait de keeper de hand niet voor om. Roberto Firmino. Alexander Arnold. En hij is de bal kwijt. Salah. De bal komt in het strafschopgebied. Die voorzet is te kort. Daar is voor de aanval niks mee te beginnen. Dat zou wel eens tot een kans kunnen leiden. Speelt zich helemaal vrij. Oh! En die zit. Goede timing is het halve werk. Ja, dan is het een koud kunstje om die doelman te passeren. Wat zijn ze kwetsbaar voor zo'n snelle uitbraak, Jury. Daar wordt hier uitstekend gebruik van gemaakt. Mooie individuele actie en prachtig afgemaakt. Ze zijn zelfverzekerd op voorsprong gekomen. Milner. Op dit niveau mag je toch verwachten dat ze een bal in de voeten van een medespeler kunnen schuiven. Kan eens een eentje op de goal af. Dat levert gevaar op zo'n schot. En dat is raak. Heel knap en beheerst ook. En de bal zit mooi in de benedenhoek. Ja, dat is moeilijker dan het lijkt, hè. Snel gespeeld en prima in de hoek geplaatst. We kunnen de winnaar van deze wedstrijd nu al aanwijzen, uiteraard. Milner. Salah. Roberto Firmino. Promes, Tadic.
uitgelezen kans om te scoren. Hij zit erin. Dit zijn de echte spitsen. Op de goede plek staan en afronden. Zo doe je dat, Evert. Genadeloos ingeschoten van zeer dichtbij. Daar valt weinig eer te behalen voor de keeper. Ja, die was kansloos bij deze actie. Die zal zijn verdedigers nog wel even flink de les lezen. Ik denk dat één team in deze wedstrijd de dienst gaat uitmaken. Milner, Roberto Firmino, Giorgino Wijnaldum. De bal rolt zo naar de keeper. Er ligt ruimte achter de verdediging, maar dan moeten ze snel handelen. Daar lagen kansen, maar wat wordt deze counter slecht uitgespeeld, zeg. Moet je dat zien? Kijk eens. Daar komt hij. Doelpunt. Zijn derde goal en dus een hattrick. De verdedigers weten zich geen raad met hem. Dat is nog eens rendement, Jury. Zijn derde doelpunt en verdient ook nog. Ja, man van de wedstrijd, vind ik. Er wordt een eenzijdige pot vandaag. Milner. Salah. Milner. Hij neemt de bal mee richting het doel. Gaat hij voor eigen succes? Ja, hij was te vroeg weg. Lag omhoog buiten het spel. Hij moet eraf en sukkelt met de staart tussen de benen van het veld. Ja, even. Deze speler heeft duidelijk zijn dag niet. Het is maar goed dat de trainer hem in bescherming neemt. Nicolas Tagliafico. Promes. Nou, eens kijken wat hij met die bal doet. Hij speelt erg wisselvallig de laatste tijd. Davy Klaassen. Daar komt de kans. Daar is hij dan. Pas een paar minuten in het veld en dan scoor je. Ja, daar droom je als invaller van. Gauw wissel hoor van de trainer. We zien het hier vanuit een andere hoek. Want het leek alsof de bal naast zou gaan. Ja, het leek een beetje een zwabberbal, even. Vraag me af of het de bedoeling was om hem zo te raken. Deze twee teams zijn duidelijk niet van hetzelfde kaliber. Milner. Salah. Roberto Firmino. De keeper hoeft niet in te grijpen, ziet de aanval naast gaan.
Liverpool wil wisselen. Oxlade, Chamberlain, Labiat, Promes, David Neres. Als je de bal zo weggeeft, ja, dan verdien je een straftraining. En die bal is opgeruimd. Een zee van ruimte voor Liverpool op de flank. Opgeruimd staat netjes, denken ze in de achterhoede. Het zag er veelbelovend uit, maar deze aanval... Met die sliding gaat hij niet wegkomen zonder geel, denk ik. Gele kaart was ook een aardige aanslag. Terechte beslissing, lijkt me. Ja, zeker. Evert, schoon geel, zo'n overtreding. Hij maakt een overtreding met die sliding. De scheidsrechter heeft het gezien. De scheidsrechter had geen keuze hier. De tegenstander kan de bal onderscheppen. De tijd zit er bijna op. Nog maar 3 minuten te gaan. Recht op het doel af. Doelpoging. Hij zit erin. De bal verdwijnt laag in de hoek. Nou, daar kun je als keeper weinig tegen beginnen. Heel goed gedaan. Je ziet hem kijken voordat hij schiet. Weer een doelpunt. De overwinning is binnen. Ja, maar ze waren ook stukken sterker dan de tegenstander even. We gaan nog een keertje kijken naar die goal. De wedstrijd is grotendeels gespeeld en het lijkt me duidelijk wie zometeen met de winst naar huis gaat. Salah, Origi. We krijgen de 4 minuten blessuretijd bij. Oh, dit kan een kans worden. Sadio Mané. Dit is een grote kans hoor. De keeper grijpt in, maar kan de bal niet wegwerken. Er is nog maar 1 minuut speeltijd over. Davy Klaassen. Nu schieten. Uitstekend verdedigend de bal veroverd. Salah. Divock Origi. Kiest hij voor de voorzet? Hij heeft er in elk geval genoeg tijd voor. Dat was hem dan. Aan de eindstand is wel te zien wie hier vandaag de beste was. Hij speelde vandaag de sterren van de hemel. Wat een optreden. Nou, wat een fantastische wedstrijd van hem. Hij scoorde aan de lopende band, Evert. En die maakte echt het verschil vandaag. Nu schieten. En daar is hij dan. Speelt zich helemaal vrij. Oh,